pakken wederom de Ballenbici, ons favoriete vervoersmiddel hier. En we gaan nu een keer naar gewoon het strand in Valencia. Want we hebben jullie het strand bij Alicante laten zien. El Saler. Maar dan hebben we niet het eigen stadstrand. En die is ook super leuk. Nou, daar gaan we nu naartoe. Het zadel is pokkenpokken heet. Oké, pak jij ook even je fiets. Hup, naar het strand. Lekker zwemmen. We fietsen in Jardine del Turia, oftewel het Turia Park. Vroeger was dit gewoon een rivier, de rivier Turia. Maar in 1957, nog heel kort geleden, kwam het water veel te hoog te staan. Overstroomde 3500 huishoudens zonder huis, maar iets van 80 doden. Ja, en toen was de vraag, wat gaan we hiermee doen? Toen wilden ze hier eigenlijk een snelweg van maken, een autoweg. Gelukkig werd er een petitie getekend om dat tegen te houden en is er een supermooi park van gemaakt. Het is 9 kilometer lang en echt, het is heerlijk. Je kunt er lekker in fietsen, hardlopen, sporten. Je hebt voetbalvelden, rugbyvelden, softbalvelden. Voor mij een van de hoogtepunten van de stad. Cambayal. En dat is echt wel een beetje de achterstandswijk van Valencia. Dat zie je, je voelt het als je er doorheen fietst op een of andere manier. De huizen zijn echt wel kapot. Iedereen leeft een beetje op straat. Het is echt wel een heel ander soort Valencia. Maar ze zijn wel bezig met plannen om het allemaal op te knappen. Je ziet af en toe borden staan met dit project gaat 3 miljoen euro kosten om het weer op te knappen. Er schijnen zelfs wat Nederlandse bedrijven bij betrokken te zijn. Dus het wordt hopelijk allemaal wel mooi, want op zich in basis is het volgens mij allemaal wel heel mooi. Maar het is gewoon echt verwaarloosd. En dat is zonde. Zo. Oei. Ik heb wel zin in een duik. Nou, we zijn op het strand. En eigenlijk heeft Valencia 3 stadstranden. Las Arenas zit helemaal aan het begin, een beetje bij de haven. Daar zit dat is een beetje de boulevard, het drukke gedeelte. Dan heb je La Malbarossa, dat is hier. Dan kun je ook lekker beachvolleyballen, gezellig. En helemaal op het einde zit La Patacona. En dat is echt een beetje een heel rustig stukje met gezellige kleine barretjes. En daar zitten vooral meer de Spanjaarden, ook wel wat toeristen. En als je nou denkt, ik wil van de Las Arenas helemaal naar La Patacona lopen, kan. 4 kilometer. Ja, het is weer feest in Valencia, maar dit is echt Koningsdag of Koningsnacht in het kwadraat. Het is Noche de San Juan en dit is echt zo'n groot feest. Er wordt gevierd dat de zomer is begonnen. Nou, dat is het allermooiste feest wat je kunt bedenken. Dit gebeurt op het strand, niet alleen in Valencia, maar in heel Spanje, langs de hele kust. Mensen nemen drank mee, eten, families komen bij elkaar, vrienden komen bij elkaar. Het ruikt hier heel erg naar vuur, want het zijn allemaal kampvuren op het hele strand. Je mag een eigen vuurtje stoken. Om 12 uur 's nachts is het eigenlijk een beetje de bedoeling dat je over 12 golven heen springt en dat al je zonden worden vergeven. En als je ook nog over alle vuurtjes heen springt, of tenminste een paar of 1, en je doet een wens, dan zou die uitkomen. Nou goed, we hebben maar even wat ingeslagen. Er zijn al wat vrienden op het strand, dat de wens maar uit mogen komen. Totaal niet van die mega grote feesten met heel veel mensen. Dus in het begin dacht ik van, oh mijn god, ik word hier helemaal gek. Maar ik moet zeggen, ik zie wat strandvuurtjes die trouwens recht in mijn ogen gaan, waardoor ik nu de hele tijd last heb van mijn ogen. Maar niet uit. Oh, ik weet niet wat er gebeurt. Er gebeurt iets. Oké, mensen waren aan het juichen omdat ze voor, denk ik, het eerst in hun leven een politiehelikopter zagen. Ik weet niet wat er gebeurde. En we zijn trouwens op zoek naar Arlington, de nieuwe vriend van ons. We hebben eindelijk Arlington gevonden. Hier staat hij, met zijn drankjes. I'm here, he found me, finally. Yeah, good translation, good translation.
gezwommen en die kwamen even bij ons vuurtje, sprongen over ons vuur heen. We zijn nu in Marina Beach Club. Ineens stond niet op de planning. Maar goed, Nee. we zijn met een hele grote groep. En de mensen zeiden van, nou laten we even lekker uitgaan vanavond. Dus we gaan nu vanavond even lekker uit. We gaan gewoon even lekker dansen. En we gaan gewoon even lekker dansen. Wij zijn natuurlijk heel erg benieuwd wat je vindt van onze blogs en vlogs. Doe een duimpje omhoog en abonneer je op ons YouTube kanaal. En ga naar onze Facebookpagina, like onze Facebookpagina en laat een reactie achter. Meer blogs en vlogs vind je op nosbemos.nl. Tot de volgende keer!